Hallo lieve allemaal, welkom bij jullie februari reading. En ja, wat je gewonnen hebt in januari kun je hieronder lezen. En nog meer leuks, ik mag hele mooie kaarten, twee decks van spirituele tafelgesprekken van tarot.nl weggeven en ook nog eens twee sets raakassociatiekaarten. Nou, hoe leuk is dat? Wil je het winnen? Gewoon even abonnee worden of het filmpje delen is ook goed. Wat gaan we deze maand doen voor alle sterrenbeelden? Ik ga in een heel mooi doosje. Dat is ooit van mijn moeder geweest. Met allerlei verschillende decks ga ik voor elk sterrenbeeld trekken. Laat me weten of het resoneert, wat je ervan vindt, of je iets anders wil. En als je zegt, Mabel, ik wil je meer zien, dan kan je me om de week bij Libelle Online trek ik alle tarotkaarten met astrologie erbij. Dus tot snel. En met al mijn Hallo lieve kreeft. Nou, wat heb ik voor jou met een mooie blanco red white? Wat trek ik voor jou? De overall kaart, de zon. Nou, dat trek ik dus ook net voor de tweeling. Een nieuw begin, de mannelijke energie, actie. Ik ga waarschijnlijk in een nieuw maanfilmpje de noord- en de maansknopen verschuiven. Dus je gaat in een ander aspect van je leven ga je actie ondernemen. En nou ja, dit is dus een blessing. Je krijgt dus met de zonkaart groen licht op iets waar je in vooruit gaat in je leven. Met de Nicoletta Ciccoli Tarot ga ik kijken. Ik zit ondertussen een groene smoothie te slurpen. Mijn groene smoothies zijn altijd zo dik. Banaan, spinazie, avocado, water en eiwitpoeder. Cheers. Practice what you preach, zeg ik, hè? Je moet het wat slurpen. Oh. Deze valt eruit, maar die is open. Dat gaan we niet doen. Voor mijn kreeftjes. Wat mag ik op de zon nog meer trekken? Op deze blessing waar jullie lekker in februari mee kunnen beginnen. Wauw, dat is mooi. The Queen of Pentacles. Nou, dat zal jullie spekkie in jullie bekkie. Want de Queen of Pentacles zorgt voor iedereen. Ik heb mijn maan in Kreeft en dat is ook heel erg zorgen voor. Zorgen voor je spirituele welzijn. Zorgen voor je energetische en lichamelijke welzijn. Je medicamieke gaven koesteren. Heel erg voor jezelf zorgen. Dat is eigenlijk wel het nieuwe begin. En wat ik bijna zou zeggen in februari, als je nog een nieuw voornemen kan gebruiken. Neem jezelf dan voor om je eigen grenzen te bewaken. Ja, ik begin te ratelen, ik begin te orakelen. Orakelen. Bewaak je eigen grenzen van het geven, dat het in balans is, dat het een infinity teken is, dat je. Ik geef de derde ooginwijding op het ogenblik heel veel. En dan het flowt in wat ik geef en wat ik krijg. Van mensen, lieve cadeautjes, zelfgebakken taarten, hele mooie zaken. En ik geef andere mensen ja, hun diepste van hun ziel terug. Nou, hoe mooi is dat, die connectie? Die connectie, die zielsconnectie. Kijk, dat zorgen voor anderen, dat kunnen jullie kreeften al. Maar nu zorgen voor jezelf. In 2022 is in 6 jaar, 2, 2, 2, 6, de harmonie en de harmonie in jezelf. Want heb je die harmonie aan de binnenkant, dan heb je hem ook aan de buitenkant. Oké. Welke kaart
van, ik zal het even laten zien aan je, van Divine Animal Oracles, van Stacy DeMarco. Ik vind het een prachtig deck. Dan ga ik even de magic van het dier voor je voorlezen. Welk dier mogen mijn lieve kreeftjes bijstaan? Met hun nieuwe begin, met hun nieuwe besluiten. Wauw, freedom. Kijk, de horse springt door een energetische portal. En ik zeg, dit is een ontzettende halleluja, halleluja upgrade voor jullie. Maar dat zag ik eigenlijk al met deze prachtige zonkaart. En dat mag je helemaal doen als je eigen royalty. Royalty van liefde. Dus niet dat je royalty van de liefde krijgt, maar je bent koninklijk in de liefde. En dat is eigenlijk je nieuwe begin. Zo zou ik hem willen lezen voor je. Mooi hoor. Ik ga een engel voor je trekken. Welke aartsengel? Oh nee, de magic zou ik nog voorlezen. Ik ben zo druk. Ik vind het zo mooi. Oh, 2 en 4 is ook nog eens 6. Kun je het zien? Nee. Maar trust me on it. De 6. De 6 van de harmonie. Voor jezelf. En dat gaat je bevrijden. Oké. 24. De horse. De magic van de horse had ik je beloofd. Ga ik bijna vergeten in mijn enthousiasme. Hij smasht je enthousiasme. De magic. Horse magic is profoundly free and powerful. To ride a horse at full gallop is to experience a sacred bolt of the most primal liberty. Dus het geeft je zo'n boost dat je als een soort kogel wordt afgeschoten. When you are feeling trapped or small, expand your field by calling for the energy. For this energy. Dus met de energie van vrijheid. Als een wild paard aan de kletter. Oh, dat kan ik wel, zo kan ik het filmpje wel noemen. There's also a long history in physical and mental healing with horse energy. And this can be used when you are ill or unstable. Dus als je denkt, ik ben een beetje krakkemikkig, ik herkende al die halleluja en glorie nog niet die je me toewenst. Nou, de horse energy. Horse energy invokes a calm and solid presence and can be used to quiet your spirit if you are feeling disturbed. Dus ik zeg, als je van je zendertje af bent, is het alleen maar de kunst om weer te connecten. Dat is wat ik met die derde oog inwijding doe. Mensen reconnecten met het meest heilige stukje in zichzelf. Plus dat daar ook allerlei biochemische stofjes vrijkomen, zodat je die gelukzaligheid ook kan voelen. Dan nu de Archangel. Welke Archangel heb ik voor mijn lieve kreeftjes? Gabriel. Het witte licht. Goh, hebben we een thema in wit, jongens? Voor jullie. Het witte licht. Zo mooi. God is my strength. En je kan ook zeggen de muse, het veld, hoe jij het ook wil noemen. Hè? Gabriel is the Archangel of Communication and is known as the Messenger Angel. Dus hij gaat je boodschappen brengen. De kleur is wit. En het is maansteen, dat is deze. En je denkt dat die wit is, maar hij is heel zacht roze. En clear quartz. En je kan gewoon zeggen, I now invoke the mighty and powerful Archangel Gabriel and his energy of communication and strength. Please bring me insight and awareness, so that I always speak my truth. Nou, dat doen jullie wel. Remove all doubts and fears and allow me to express myself in a loving way through mind, body and spirit. Please help me to share my words in a way that is gentle, kind and loving. Please help me to communicate from my heart. Thank you. And so it is. And so it is. And so it is. Hoera! Ik zeg, fijn voor jullie. Fijn voor jullie. Wat heb ik nog meer? Ik heb mijn Rock'n'Roll Inkt Tarot. Heb ik nog iets praktisch? Kan ik nog iets praktisch aan jullie meegeven voordat ik jullie een wijsheid van het Oracle Deck ga meegeven? De Sun. Hey,
Ik zeg double whammy. Een dubbele home run. Jongens, de upgrade ligt in jezelf. De upgrade, de Queen of Pentacles, dat ben jij. En verbind je weer met die hogere frequentie, met die vrijheid. En met Archangel Gabriel. Het is er allemaal voor jullie. Echt, dit is echt een prachtige, prachtige reading. Oké, wijsheid van het oracle. Voor mijn lieve kreefjes. Neem ik nog even een slokje. Het is me in ontbijt. Het is nu 3:30. Ik doe nog steeds natuurlijk intermittent fasting. En krachttrainen. Ja, ik ben er nog steeds bij hoor jongens. Wat heb ik voor jullie? Deze kaart is het. Blij en gelukkig. Ik zeg en zo het is en zo het is. En dat sleutelgat is de portal van het paard. Prachtig. Zal ik het even voorlezen? 62 is 8, dus het gaat ook heel snel komen. Blij en gelukkig. 26. Ik ben heel blij voor jullie. 21, 25, 26. Je wensen worden nu moeiteloos vervuld. Ontdek de vreugde van het moment, wat er ook gebeurt. En wees tevreden met de dingen zoals ze zijn. Je hebt geen verlangens meer en kunt de bevrijding ervaren die ontstaat wanneer je gewoon ieder moment gelukkig bent. Want je hebt voor het geluk gekozen in plaats van naar te verlangen. Als je naar iets verlangt, dan zet je jezelf op de zender van gemis. En als je bedankt, alsof het er al is, je brein ziet geen verschil. En je doet jezelf meteen in een energetische upgrade. Het is nu tijd om je gewoon blij te voelen. Omdat je blij bent en om tevredenheid te ervaren. En dit komt niet van buitenaf. Het is het resultaat van je verbondenheid met het plan dat Spirit voor je leven heeft. Alles is goed. Het is nu het juiste moment. Geniet ervan. Nou, volgens mij heb ik daar helemaal niks meer aan toe te voegen. Je kan onder het filmpje lezen of je wat gewonnen hebt in januari. Als je abonnee wordt of je schrijft er iets leuks onder. Nee, je moet ook abonnee zijn. Dan kan je de Raak associatiekaarten van tarot.nl of de spirituele tafelgesprekken winnen. En als je zegt mee wil, ik wil blij en gelukkig zijn. En ik heb een kontje nodig met een derde ooginwijding. Het linkje zet ik hieronder. En je bent heel welkom. Ik stuur je in ieder geval voor februari al mijn liefde. Mm.